Hallo vrienden en welkom bij Ik ben Dolop. Mijn naam is Roberto en we gaan vandaag een energiereading voor je doen. En op deze hele mooie dag, ik heb er echt zin in, want ja, het is natuurlijk weer prachtig weer. Op deze hele mooie dag. In deze mooie zomerse tijding. En we beginnen even met het wijsheid van de dolfijnen. Energie-universum, wat is de energie op dit moment? En we hebben vriendschap. We hebben waardevol. En we hebben vreugde. Een kaartje van de andere kant. We hebben zelfliefde. En we hebben wijsheid. En dan wil ik graag een kaartje van het Tower Opposition Universum, dat is van dit deck. Laat het allemaal van twee kanten zien. Wat de energie is op dit moment. En we hebben de koning van de zwaarden. En we hebben de 3 van munten. En dat zal ook niet, hè. Die komt er echt, bijna alle readingen komt die eruit. De 3 van munten. Eerste kaart die we hebben is vriendschap. Nou, vriendschap is natuurlijk iets wat heel belangrijk is in je leven. En kijken wat de tekst is die eronder staat. Mijn liefde voor anderen maakt mijn eigen leven compleet. Ja, dat is natuurlijk zo. Die mensen die je kent, waar je graag bij bent, waar je blij voor wordt als je bij ze bent. Ja. Je hebt natuurlijk ook mensen waar je niet blij voor wordt, hè? Ja, die heb je er ook bij zitten. Ik sla een kaart voor vriendschap nu verder. En dat doen we even met het Franse tarot, hè? En je hebt de 6 van munten en de ridder van de staven. En de 6 van munten is gelijkwaardigheid. Dus in die vriendschap is die gelijkwaardigheid heel belangrijk. Ik moet ook zeggen, die vrienden die ik nou heb in mijn leven, dat zijn allemaal gelijkwaardige vrienden. Een hele mooie energie. En je hebt de Knight of Fire, de ridder van de staven. Hele vurige energie. Dat is iemand die ervoor gaat. Je ziet hier een vrouw op een paard, vol in geloof, komt ze eraan gescheurd. Echt hele mooie energie. Dus hele vurige, hele warme energie. En je gaat heel erg snel in die vriendschappen. En je steekt er heel veel energie in. Heel veel, ja, het is heel waardevol voor je. Want daarnaast hebben we waardevol. Waardevolle energie. En er staat onder, ik ben uniek, waardevol en positief aanwezig in de wereld. Prachtige energie. Dus je bent waardevol. Kleine kaart voor waardevol in verder. En je hebt die Ace of Fire en de keizerin. Wauw, wat een prachtige energie. Hele vurige energie. Hele warme energie. Die Ace of Fire. Je ziet hier een vrouw en er wordt een hap uit het hart genomen. Hele vurige energie. Het is heel waardevol. Deze mensen of ja, die geliefde persoon waar je mee bent. Of als je in de volle liefde staat naar jezelf toe. Dat is dat pure kracht. En je bent de keizerin. Hele grote energie. Je bent iemand die heel erg gegroeid is. Iemand die heel veel energie in zichzelf heeft gestopt. Je hele leven is veranderd. Een hele mooie energie. Je bent heel waardevol.
De keizerin is allemaal vernieuwing. En je hebt die vreugde. En je hebt, ik ben in staat om in kleine dingen van het leven vreugde te vinden. Dat is heel erg belangrijk. Dat je, als je gewoon in je tuintje loopt en je ziet een paar mieren lopen, dat je er blij van wordt. In plaats van denkt van, wat moet het ongedierte hier. Prachtige energie. Kan ik dat voor vreugde in het best? Voor die positieve energie. En je hebt de 6 van zwaarden. En de 6 van zwaarden is dat je een nieuwe richting op gaat in je leven. Een nieuwe richting wordt je opgestuurd door de universe. En de universe brengt je ergens naartoe waar je nog meer vreugde gaat ervaren. Nog meer plezier gaat ervaren. Want je hebt hier de zon. Dit is de allersterkste kaart van het dek. Je staat dus in die volle liefde. De universe brengt je ergens naartoe uit volle liefde voor jou. En dat gaat je heel veel vreugde opleveren. Heel veel blijdschap. Heel veel plezier. Dat is zo mooi afgebeeld, de zon in dit dek. Je ziet hier een vrouw die vliegt boven de aarde. Dat wil zeggen, je hebt in alles voorkennis. In alles wat je doet heb je voorkennis. Omdat je heel goed luistert naar je innerlijk zelf, naar je intuïtie. Hele mooie energie. Want je hebt hier de koning van de zwaarden. Je maakt hele heldere keuzes. Ja, want je hebt hem in positieve zin, hij staat hier in een positieve uitvoering. Hij heeft dat zwaard omhoog, het dolk in zijn hand. Hij gaat het doen. Hij maakt hele duidelijke intellectuele keuzes voor zichzelf. Een hele krachtige energie. Je hebt geen spontaan te boeren, dus er moet heel veel worden losgelaten. Hoe meer jij loslaat in je leven, hoe vrijer je wordt. Laat ik uit voor de koning van de zwaarden. En de zon en die nieuwe richting opgaan in je leven. Gestuurd door de universe. En je hebt hier de ridder van de munt. En dat is zo mooi afgebeeld in het dek. De ridder van de munt is een van de meest langzame ridders van allemaal. Maar dit is een ridder die op een kruispunt staat in zijn leven. Alles bekijkt van links, van rechts, van boven en onder. En je ziet hem hier en hij gaat hier een nieuwe poort door in zijn leven. Hij zit op het paard en ze gaat een nieuwe poort door in haar leven. Omdat je hele duidelijke intellectuele keuzes maakt voor jezelf. Hele positieve energie. Want je staat in de 3-eenheid. Jij, je en ikzelf en de universe. Ook deze kaart is weer een positieve uitvoering. Dus je luistert heel goed naar je intuïtie. Je werkt samen met de universe om iets voor elkaar te krijgen. Om veranderingen te brengen in de wereld. Want je wil iets heel erg graag. En de universe brengt allemaal vreugde in je leven. En je hebt de 8 van zwaarden. En de 8 van zwaarden is vertrouwen hebben. Volledig vertrouwen hebben op de universe. Je geeft je hand aan de universe en je loopt aan hun hand mee waar ze je ook naartoe brengen. Dus volledig vertrouwen in de universe. Je ziet hier een vrouw met allemaal kraaien eromheen. Dat is misschien hele angstige situaties om je heen. Maar vertrouw op je intuïtie, vertrouw op de universe. Die brengt je altijd naar de meest beste plek voor jou. Al lijkt het soms dat je denkt van nou, waarom hebben ze me nou hier naartoe gebracht? En dan kom je erachter, later kom je erachter van ja, hé, maar dat is een heel duidelijk doel waarom ze me hier naartoe hebben gebracht. Want je loopt aan de hand van de universe. En je hebt hier de koningin van de zwaarden. Je hebt de koning van de zwaarden, allemaal zwaarden energie wat hier naar voren komt. Hele duidelijke keuzes maken. Je ziet hier een vrouw, ze rookt een pijp, ze staat hier bij het water. Allemaal nieuwe dingen die er in je leven ontstaan. En dat water op de achtergrond is helemaal vlak. Dat wil zeggen, je wordt naar een plek toegebracht waar je al die emoties kan loslaten. Dat je in de pure kracht komt te staan voor jezelf. Waar je hele mooie keuzes maakt voor jezelf. Een nieuwe dag breekt aan. Een nieuwe dag in je leven. Want je hebt die wijsheid. Er komt allemaal wijsheid naar je toe. Er staat op, ik vertrouw op de wijsheid van mijn hart. Je krijgt het van de universe. De universe laat je het inzien. Die duidelijke keuzes voor jou. Want je loopt aan de hand. Als het ware pak je de hand vast van de universe en je luistert naar wat zij je vertellen. Je volgt de weg. Dat kan ik uit van de wijsheid nu, hè? En de weg volgen van de universe. En je hebt de kracht. En je hebt de ster.
Je staat dus in de kracht. Hele mooie energie. Je staat in de kracht. In die pure kracht. En je bent een ster. Je ziet deze vrouw, ze is een ster. Ze straalt. Je staat in die kracht, want je gebruikt de wijsheid en de kennis. De wijsheid en de kennis van je innerlijk zelf. Je innerlijk zelf vertelt je altijd de waarheid. En je gebruikt die kennis, die wijsheid die naar je toe komt. Want je hebt die zelfliefde. En zelfliefde is natuurlijk het allerbelangrijkste. Want je hebt, ik ben liefde voor mezelf. Ook tijdens tijden van liefde en succes. Dus altijd sta je in die volle liefde voor jezelf. Wat de situatie ook is. Je moet altijd jezelf op de eerste plaats zetten. Nooit een ander op de hoogste plaats zetten. Altijd eerst jij, daarna een ander. We gaan graag voor zelfliefde nu verder. En die wijsheid en die kracht, in die kracht staan en een ster zijn. Het stralen van die liefde. En je hebt de 8 van Pentacles en de Queen of Fire. Zie je, je staat in die vuur, puur in die kracht. De 8 van Pentacles. Hele mooie energie. Je ziet hier een vrouw en die staat in het volle succes. Elk zaadje wat je plant in deze wereld, daar maak je zoveel succes in. Daar stop je heel veel liefde in. Allemaal liefde wat je erin steekt. Je ziet hier een vrouw die maakt haar eigen muziek. Die pure kracht. Want je eigen muziek is heel belangrijk. Dat je die pure liefde de wereld instraalt. Want het komt vanuit je hart. Het komt vanuit je hart. Die pure liefde. Want je bent de Queen of Fire. Die pure, warme energie. En je geeft al die liefde aan jezelf. Heel belangrijk dat je al die liefde aan jezelf geeft. Want hoe meer liefde je aan jezelf geeft, hoe groter en hoe sterker je wordt. Hoe beter je alles aan kan wat er in de wereld gebeurt. Want je hebt die vriendschap. Die vriendschappen die zijn zo belangrijk. Gelijkwaardige vriendschappen. En ik heb in mijn leven heel veel verschillende grote vriendschappen gehad. Alleen, ik heb nu eigenlijk maar vriendschappen met een heel klein beetje mensen. Maar dat zijn allemaal mensen die, ja, daar word ik helemaal blij van als ik bij die mensen ben. En die mensen blijkbaar ook als ze bij mij zijn. Hele mooie energie. Ik wil graag een kaartje voor die vriendschap-universum, die gelijkwaardigheid en vol vuur zijn. Heel veel snelheid, heel veel warmte, heel veel kracht wat erin zit in die vriendschappen. En je hebt nog een keer de koning van de zwaarden. Zie je, je hebt hele duidelijke keuzes gemaakt voor jezelf. Dit wil ik wel in mijn leven, maar dit wil ik niet in mijn leven. En ik heb ook heel veel mensen uit mijn leven gezet. Dat waren alleen maar profiteurs. Die mensen waren alleen maar bezig voor een eigen hakje. Die zijn er allemaal uitgezet. Zelfs de familieleden die ik eruit heb gezet. Want je hebt er niks aan. Het is allemaal een leerproces van de universe. De universe laat je dingen inzien. Je bent niet voor niks daar geboren. Hoe moeilijk het in eerste instantie ook leek. Want je bent heel waardevol. Je bent heel waardevol voor de universe. Je staat in de kracht. Je staat in die volle liefde voor jezelf. En je hebt de 4 van zwaarden. Je moet je elke keer jezelf opnieuw opladen. Je ziet hier een vrouw, ze ligt hier in het groen. In die pure liefde. Dus je staat in die volle liefde voor jezelf. En elke keer laat je jezelf opnieuw op. Gewoon even lekker in de natuur gaan. Even lekker in het gras liggen. Even in een weilandje liggen. Heerlijk. Even genieten met alles om je heen. Eén worden met alles. Even jezelf opnieuw opladen. Want je staat in die volle liefde. Want die vreugde komt er in je leven. Een hele grote vreugde komt in je leven. Want de universe brengt je ergens naartoe. En daar word je helemaal blij van. Ik ga van die vreugde erbij. En die weg er naartoe. En je hebt balans. Nee? Je bent zowel een engel als een vlinder. Nee? Je bent zo gegroeid, je bent zo groot geworden. Je bent een nieuwe richting opgegaan in je leven. Maar even een slokje thee nemen. Je bent zo groot geworden. Je bent een vlinder. Maar je bent ook een engel. Je bent gegroeid. Je staat zowel op het land als op de aarde zelf. Je gebruikt alles wat er om je heen komt.
Zulke mooie energie. Want je hebt een hele duidelijke keuze gemaakt voor jezelf. Je bent een nieuwe weg ingeslagen in je leven. Een nieuwe poort doorgegaan. Je hebt heel goed geluisterd naar je intuïtie. In de stappen die je hebt gemaakt. Want je ziet alles van bovenaf. En we nemen deze, want dit zijn er iets te veel. En je hebt de 7 van munten. En de 9 van zwaarden. Dus een hele mooie energie. De 7 van munt. Dus de oostkaart. Dus iemand die heeft heel veel energie in bepaalde dingen gestoken. Maar je hebt ook de 9 van zwaarden. En de 9 van zwaarden is dat je ergens wakker van ligt. En je ziet deze vrouw die ligt hier tussen die zwaarden. Je ziet allemaal spoken, overal. Het is heel belangrijk dat je heel goed luistert naar je intuïtie. Want het is tijd om die oost te gaan binnenhalen in je leven. Die oost, af van alles wat je gezaaid hebt in je leven. Want je bent een nieuwe richting opgegaan in je leven. Je gaat die oost binnenhalen. Je hoeft er niet tegen op te zien. Want je staat in die kracht. In de kracht van de universe. Want je staat in de 3 eenheid van de universe. Je bent zo ontzettend sterk. En je loopt aan de hand van de universe. De universe die helpt jou in alle situaties. Want je hebt hier de toren. Je hebt het laatste oordeel. Je hebt de kluizenaar. Je hebt de 3 van staven. Je hebt rechtvaardigheid. Je hebt de dwaas. Of niet de dwaas, de magier. En je hebt de 2 van bekers. Een keuze maken. In een flits is je hele leven veranderd. En je ziet hier de toren. En deze in dit dek is zo mooi afgebeeld. Je ziet hier een vrouw en ze staat hier bij een brandende puinhoop. Met kinderen en ze is zwanger. Dat wil zeggen, dat is iemand die heeft al geïnvesteerd in een nieuwe toekomst. Maar dat verleden is tot de grond toe afgebrand. Dat is iets dat komt nooit meer terug. Dat is helemaal klaar. Maar je staat nu in de kracht van de universe. En de universe leidt je op je nieuwe weg. En je hebt hier de opstandingskaart. Het gaan staan voor jezelf. In die volle liefde gaan staan voor jezelf. In de 3 eenheid. Jij, je innerlijk zelf en de universe. Je gaat staan. Je luistert naar de universe. En je hebt hier de dwaas. Of nee, niet de dwaas. Ja, het is wel de dwaas. Je ziet hier de dwaas. En ze loopt hier met het licht. Dus iemand die altijd met het licht is. Je moet doen aan zelfreflectie. De universe laat je alles inzien. En je bent hier bij nacht en je hebt een lantaarn bij je. Dus de universe is altijd met je. In het licht van de universe. Je staat in die volle kracht. Je staat ook hier op een top van een berg. Je hoeft nergens meer bang voor te zijn. Je bent altijd met de universe. En je staat voor je nieuwe toekomst. Zo'n mooie energie. Je staat voor die nieuwe toekomst. En dat is een hele mooie toekomst waar je voor staat. Je hebt een hele duidelijke keuze gemaakt. Want de universe brengt je ergens naartoe wat dat grote succes is in je leven. Want je hebt hier rechtvaardigheid. Rechtvaardige keuzes maken in je leven. Je ziet daar je staan met een zwaard in de hand. Een weegschaal in de hand. Je hebt alles afgewogen. Je hebt heel goed geluisterd naar intuïtie. Want je hebt hier die koning van de zwaarden. Die hele duidelijke keuzes maken voor jezelf. En je hebt de magie. Je manifesteert dit. Je manifesteert dit in deze nieuwe weg in je leven. In die pure kracht. Omdat je luistert naar de universe. En je hebt hier de Two of Cups. Je biedt de beker aan. Je geeft de beker aan jezelf. Ze zit hier hoog in de boom, helemaal in eentje. En dit is de 2 van bekers. Je geeft de liefde aan jezelf. In die pure kracht. Je bent dus in die pure kracht van liefde gaan staan voor jezelf. Hele mooie energie. En je manifesteert dit in je leven. Want je hebt hier de wijsheid. Je hebt vertrouwen op de wijsheid van de universe. Je bent een ster. En je staat in de kracht. Prachtige energie. En je manifesteert dit in je leven. Zulke mooie energie. Die pure kracht. Je bent één met de universe. En je hebt de keizer. En nog een keer de 8 van zwaarden. Blindelings vertrouwen hebben op de universe. Zo ontzettend belangrijk. Als jij blindelings vertrouwen hebt op de universe, dan brengt de universe jou naar de plek waar je hoort te zijn. Want je bent de keizer. De keizer is iemand die alles kan manifesteren wat hij wil. Want je hebt alles in pacht. Alles zit in jou. En je hebt die zelfliefde. Je staat in die zelfliefde en je maakt nu je eigen muziek. Je staat in de kracht. En de kracht van de Queen of Fire, die vurige, warme energie.
Het straalt uit jou. Omdat je die liefde aan jezelf hebt gegeven. En je hebt hier de Five of Pentacles. De 5 van bekers. En de 10 van zwaarden. Wauw, prachtige energie. Dus iets is helemaal klaar. Je ziet hier de 5 of Pentacles. En je ziet hier een vrouw, die zit daar bij haar verleden. Dit was jouw verleden. Je was bij iets en daar had je helemaal niets aan. Je zat hier bij een beeld en dat was een stenen beeld. Het deed niks, het had niks, het was niks. Je kon er niks mee. Maar je bent nu hier bij die slangen. En dat wil zeggen, je bent nu gegroeid. Want een slang, als die groeit, dan gooit ze oude huid af en dan begint je opnieuw. Dus je bent helemaal opnieuw begonnen. Je bent de liefde gaan geven aan jezelf. Want je bent een nieuwe richting opgegaan door in je leven. Want je hebt hier de 5 of Cups. Een vrouw die had 5 bekers. 3 bekers zijn eronder gevallen. En je loopt erbij weg. Je bent een nieuwe richting opgegaan in je leven. Want je was ergens helemaal klaar mee. En niet een beetje klaar, hè, maar totaal klaar. Iets was klaar, want je had hier ook wel de tongen. Het was tot de grond toe afgebrand. Iets was helemaal klaar in je leven. En je ziet daar ook, ze is afgebeeld, ze houdt haar hand op die doodskop. Iets is afgesloten in je leven. Iets is klaar. Je bent erbij weggegaan. Je hebt gekozen voor jezelf. In die pure liefde voor jezelf. Iets heb je losgelaten. Uit liefde voor jezelf. Nog een kaartje universum. En ik heb er gewoon warm van. Zelfs met die kaarsjes eromheen. Want het is natuurlijk, wordt, geloof ik, 24, 25 graden vandaag. Het is nu al rond de 25. Kaartjes voor de toekomst natuurlijk. Voor de nieuwe toekomst. En dat je ons aan de hand neemt. En het valt op de koning van de zwaarden. En de koning van de zwaarden is hele heldere keuzes maken. Je hebt de schildknaap van de bekers. En de schildknaap van de bekers in dit dek is heel mooi afgebeeld. Je hebt een nieuw begin in je leven. Je staat hier met die ene beker in je hand. En gewoonlijk is deze kaart afgebeeld dat hij hier staat met die beker en er zit een vis in die beker. Maar in dit dek is deze beker leeg. Dat wil zeggen, je gaat er nieuw beginnen. Je krijgt een nieuwe beker aangeboden van de universe. Helemaal opnieuw beginnen in je leven. In die pure kracht. Want je hebt ook de 5 of Pentacles. En in dit dek zo mooi afgebeeld. Je ziet hier iemand en die biedt de liefde aan. En dit is zo mooi. Je ziet hier een vrouw en ze lijkt heel, heel arm. Maar deze vrouw is een van de rijkste mensen ter wereld. Omdat ze in de pure liefde staat van zichzelf. In die pure kracht. En deze vrouw die biedt de liefde aan. Hele mooie energie. En je hebt hier die ace van zwaarden. Alles is helder om je heen. Omdat je luistert naar de universe. Omdat je in de kracht staat van de universe. Maak je hele heldere beslissingen in je leven. Want je loopt aan de hand van de universe. Mensen, bedankt voor het kijken. Maak er een mooie week van. Blijf aan jezelf werken. En vergeet niet, de liefde komt uit jou.